Hello everybody, thanks, welcome to the push. Guys, a lot of people ask me, are there other people about other countries that do the same that you do? That are a bush guide, tell you about the bush in a goggetjies kind of guide thing. Yeah, they are. Like for instance, the Netherlands. Hallo en welkom bij de Bosch. Vandaag ons bespreken een kleine ding met de naam boomsat. Hier de kleine ding is wat mensen noemen die ronde, harige poepshoot-verstopperballetjie. Je kan niet hierdie ding in de mond zetten, want dit is bij gevaarlijk. Als je gaat bij die mond, je krijgt haren bij die tanden, nummer 1. Nummer 2, je gaat af hier bij de slukdeur, maar je komt op bij de borst. En dan van bij de borst even oorzaak wat mensen noemen de vuurwillig. Oké, turbulence hier bij de borstkast, bij die hart, in de pijpen af, oliepad onder tot bij de poepshoot, daar bij de chocolademaker en hij zit vast. Dat is niet het probleem. Die probleem is, die ding heeft haren. En hij gaat laat je chocoladesteertjes jukken. Ze moet niet hierdie ding inslik, want hij pop op. Dus poef. Poef. Hier bij de keel en maak kleine saaikies. De kleine saaikies zitten bij de pijns. En als die ding uitkomt bij de chocoladesteertjes, dat klinkt zoals halgeweer. En je wordt hartlevig zoals die hartlevig krimparkie. So, de blarkie mens kan nemen en je boot meer afvegen. Zoals de toiletpaper, maar niet dat ding. Dat ding maakt die hier bij die keel, bij die gezost, is bij foutief. Okay, thanks. Okay, lekker. So, I can seem to understand him a little bit there. Okay. He's talking about this little balletjie over here. The poop shoot verstopper. Yeah, great interpretation here of what gets stuck by your exhaust pipe. Yeah, now I know. Netherlands, never go to that lands. Okay, thanks.